Hoi, goedemorgen, hintjes. Hallo. Deze geweldig. Wat een leuke aapjes. Ben je aapjes? Hallo eens, wat best u mooi. Een echte prinses Peach. Ja. Oh, coole piraten. Goedemorgen. Een nieuwe dag? Een nieuwe vlag. Wat hast u op een reg? Baby. Hast u een babytje op een reg? Ja. Die moest mij, hè? Ja. Ja. Heb die kleren. Heel mooi. Er is een mooi jurkje in wonen, hè? Poppy weer in een blote naki. Dus zei die meteen kleren aan had. Een mooie gele jurkje in wonen, hè? En had Ilde ook een mooie jurk aan. Ja, dat is mijn tas. Die hast op een reg. Oh, dat orentasje. Die liet ze. Kijk naar mij. Jongen, krijg me druk, maar je kan hem dicht. Ja. Ja, kunnen we zo? Neem maar een jas maar even zeker. Want waar gaan we zo heen, hé? Met doosje wijn. Naar Lois gaat versierde wijn. Ja. Dat is wat een blader was. Nou, dat is geen waterschap, maar dan ben ze al hier mooi verklaard. Mooie kleren hoor. En de golfkarrenbroeken ze. En een scooter. En Jaren is er, en Lois, en Tante Fina, ome Jelmer. Herman en Durkje met de band. En mama haar de zaken. Nou, wie kon er net op? Wie kon alleen nog even zien? Zo'n beetje moeilijk, hè? Vorige keer zitten we op een versierde wijn. En nu is het feest in Drie is een wat is wat. En nu is het der feest. Als der feestwijn. En mama Neem goed mij te zien. haar. Dat denk ik net. Hij is zo'n werk. Maar Poppy gaat wel mij. Ja, die gaat wel mij. Ja. Deze uitbij. En Task mij. Ja. Dat is het wat. Poesie. Er zit poes. En had ze dan extra jurk zit erin van Pop. Toch? En labello. Van de lipjes. Ja. Ja, ze hadden het van het weekend feest in Dries en wat is wat. En Jelmer en Fine die hadden dus ook een wijn together. Of een wijn. Ze hadden al je attributen. Een scooter en een golfkar. En ze doen een Super Mario. Mario Kart als het ware. Dus vandaar ik al je lasse dingetjes. Ik haal wat glimpjes show, maar het ziet er heel leuk uit. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe dat beeld dan al je likt. En natuurlijk ook heel nieuwsgierig naar alle oren wijn en fietsen. Dat is altijd wel leuk om te zien. Dus daar neem ik hem zo even mee heen. Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En ik neem je hem jood. Bij mij. Bye bye. Hey, Diesel. Hey, Poppy. Hey, gouden hondje. Beste hond. Die zit in een baby. Nee, had je een baby in de buik. Dat is een mandje. Hey, gouden hondje. Voorzichtig zo. Zo, beetje zo. Klapje. Net slaan, maar klapje heet dat zo. Ik vind het zo lekker. Een buikje, klapje. Goed zo. Hey, goedemorgen. Goedemorgen, Siep. Zeg maar goedemorgen, Siep. Hey. Hey. Wat is je weer mooi, net? Ja. Hebben die weer mooi. Wat dorst had ze? Is had ze een aap geworden, Nildo? Ja. Nou, had ze. Net in de been, toch? Zullen we die geitjes even doen? Oh, mami, vakken. Oh, leven schat, daar ken ik net bij. Eerste 4 voet. Dat ook wel. Beppe wel, maar Beppe is nog iets zoals men, toch? Nou jongens, en je hebt al hier is nog wat. Justrion hebben we nog even dingen. Maar nog even stwoltje heen en wat kleed nog in. Kun je hier mooi eten. Maar de trouwerij, want de trouwerij is joet. Nou, het is sinneskin waar, dus mooi herkennen het. Bloot je het droeg. En mama, die wijn. Ja, we gaan aan naar de versierde Ja, klopt. Ja. Maar die moeten nou nog even een kleermeidje. Lois met de kleren nog even aan. En Jaren met de kleren nog aan. En dan gaan we aan naar de versierde wijn. Zullen we dat doen? Ja. Ja, die binden nou nog net. Zo snel kiezen net, toch? Nee. Nee. En de geitjes met ik wat eten. Die denken van, oeh, wie heeft zin in wat? En hoe helpt me altijd zo goed, toch? Oh, dat mag ik wel. Oh, dat is maar een beetje groter aan, Pop. Jou die kwast maar, ja. Ons kinderen hem haast net pakken, toch? Sweet er maar in. Kijk. Hé, joh. Net de oren kleren. Zit dat met die reden, dat doen deze beiden maar. Ons krijgt die reden net zo vol. Die wordt altijd een beetje als laatste. Tja, jou die deze dan. Nee, dit is net voor die. Tja. Hup. Nog meer? Zie je nog meer, Hilda?
Doe. Nee, dat is aardeballen, schat. Smiet maar hierin. Voor de geitjes. Dus krijg 2 stikballen allemaal. Fred, kom. Maar ik neem wat voor de knietjes bewaren. Ja, kijk, ik heb net de blokjes. De geitjes krijgt aardig brokjes. Ja, zeg maar ik dan. Handen. Schande, ja, maar dat krijgen ze wel. Nou, de juster al hier opbieden. Nou, mag men weer naaien aan. Hé, goeiemorgen, Hintjes. Hallo. Hier krijg ik zo wat. Tjoh, ik ook in bakjes smieten. Pakken ze het aan. Nee. Dat was niet aan. Ik denk dat ze dat willen. Tjoh. Nee, dat was het net, jong. Het is een beetje spannend. Nou, en zat je op Sjurren, we hebben 3 knietjes in het hok. Altijd goed, dus ik denk die reden, ik weet het, hij is er weer. Krijgt hij aan jonge knietjes, dat hoop je wel. Die had bij En een... de oude? Ja, ik ben over 3. Misschien wel babyknietjes in de buik. Dat had bij de ram van Beaumont West. Dus waar weet, dat zou leuk wezen. Ik zie gewoon wat dit spel. Want daar maken ze meestal een nestje van. Dus dat zou leuk wezen, jongens. Ik zie direct wat strieren hier wel. Doei, doei. Doei, Heidi. Doei, Heidi van de babypietjes. De one en de Heidi. Doei, Heidi. Doei. Nou, doen we nog snel een bakje koffie. En dan gaan we naar de versierde wijn. Ja, Yes. maar Maar Lois. die met heeft kleren on. Ja, maar die moet de kleren gewoon. Maar neem kleermaatjes, toch? Ja. Ja. Nou ja, wij gaan zo op naar de versierde wijn. Maar eerst nog even een bakje koffie. Nou, Dat is echt we gaan onderwijs al een pensioen, hè? Wie maakt ze nou weer opzietjes? Ze zijn al aan het opstellen. wat slow is. Lois zit op een wijn. Tja, kom jij maar op een stoep. Maar misschien heb je bent al je mooie strittenversiering. Een lamkenfeest. Het is je echt feest in het hele dorp, hè? Ja. Ja. Dan zullen we de... Lammies. Ja. Zullen we de feestwijn opzietje? Dat is een poppy in mijn jurk. Een poppy met een jurk is dit. Ja, ik zeg het. Ja. Ja. Oeh, ik hoor muziek. Hark. Jij zit? Boem, boem, boem. Zullen we het opzietje? Ja, wij ziet je de wijn op. Allemachtig! Waar hebben we dit? Holy moly! Holy moly. We zijn er dichterbij! Is dit Freek Vonk? Oh! Hey, bange passie! Wow! Jammer, ja. Dichterbij! Deze geweldig! Wat een leuke aapjes! Ben je aapkes? Je bent toch geen aapkes? Nee. Maar ze zei, hoi Freek. Oeh, best een beetje spannend. Ja, Wat ben je mooi, wat mooi. ik heb een littekening. Oh, oeh. Een haai. Maar we zijn even shit. Oh, ik zie Super Mario. Dit is leuk. Oh, wauw. Pippi. Hoi. Oh, shus, shus, shus. Tante Fief. Daar is Tante Fief bij die mooie blauwe jurk, hoor. Golfkar. Zullen we deze? Hallo eens, wat bist u mooi. Een echte prinses Peach. Ja. Ik vind die hij wel een beetje gek. Hij is een gek aap. Maar deze zit het hier en dan is het maar. Ja. Doe eens Mario. En dat is een vrouwelijke Luigi. Oh, wat ben je mooi. Luigi. Wat cool. Ja, hij is direct nog. Waar is Jara? Die pleiten, die zit in het cent, denk ik. Ja, leuk. Nou, we zitten horen wij lekker zien. Ik kan er nog mooi bedellen, hè? Doei doei. Volle willen. Doei jullie. Doei. Wat hebben we hier? Fien en Teun op de boerderij. Zo mooi. De beer. Hij is een beerhut, hè? Hoi. Vind je het een beetje spannend? Ja, dat snap ik wel. Dat snap ik wel. Je kan beter even aan de andere kant stingen in, denk ik. We staan hier met Jits toch? Hallo. Hallo? Hoi, Ja. Freek. Hey. Wat een spannende wijn hier alweer, hè? Oh, holy wat moly, is dit? hey. Wat voor een ding, hè? Wow. Ik wil je weer spuiten. Kijk. Ik ken dat net.
Wat doen ze hier allemaal? Wow! En allemaal zo onopvallend. In die schutkleuren. Oh. Wow. Wow, wauw. En wat hebben we hier? Netflix. Oh, daar houden we wel van, Freek. Netflix. Dit is cool. Wow. Wat voor films hebben jullie het al hier? Oh, wauw. Heel dat de gek. Mathilde. Chill. Hey, doe dit. Is dit die wijn, Freek? Fijn vonken, op Ja. de voorkant. Oh, daar is die. Ja, daar is. Even share. Best doet het echt? Ja, nu best het. Kijk, Bagabassi. Bang- Holy moly. Dat zijn leuke aapjes. En wat hebben we hier? Oh, wauw, wat ben je mooi. En wat hebben we hier? Eens even zien. Hey! Oeh, Expeditie Robinson. Kun je met al je wat volhouden? Ga je hem wel wat te eten? Oh, gelukkig. En je dan? Oh, je bent druk aan het visje. Ga je wel wat van? Grote vis. Wow. Harry Potter. Oeh, ja, ik zeg het al. De Wizard. Oh, dit is echt mooi, hè? Hallo. Wat ben je? Ja, nou wel, hè? Hallo, jongens. Wat ben je mooi. Sjaki en de chocoladefabriek. Hey, oeh, hast u echt een chocolade? Een gouden. Dan geef je een gouden ticket winnen. Er zit chocola in. Maar wie dan ik in de fabriek? Maak ik hem hier, meidje? Zullen we eens zien wat erin zit? Geen gouden ticket. Geen gouden ticket, helaas. Kom maar. Tja, een grote zebra. En een pinguïn. Hoi. Oh, al je wilde beesten hier in de wijn. En pinguïns. Wat ben je mooi, jongens. Wauw. Oh, zo'n grote viking op trekken. Wel een beetje spannend, zo'n grote viking, hè? Wauw. Oh, wat ben je cool. Ben dit al je vikings? We gaan hier al je stoere vikings. We gaan er eens heen, hè? We gaan heen, hè? Ik heb er heen, jongens. Weten we nog net? Nee. Even naar Zweden of Noorwegen. Op een zee. Ik reken het goed. Denemarken, ja? Als je, er komt echt rook uit de snuit, hé. Dat is het. Sjoe, het schip. Hé, weg. Oh, shit, ik heb even mooi aan de chocoladebeet horen. Dan begint het wat eraan. Wat? Ben dit al je skipkes? Nee, nee. Oh, draai eens even nog als een geitenstukje dan. Oh, dat wil even zeggen. Nee? Oh. Hallo, wat ben je cool? Wat hebben we hier? Circus Pipo. Oh, dit is een Pipo. Dit is een Pipo-wijn. Al je clownsjes. Doe wie is dit een clown best, toch? Ja. Wauw. Maar eens even shit. Hallo, een Dalmatiër? Bist u hier van de 109? Hier van de 109 Dalmatiërs. Hier een auto met boefjes. Boevenpakjes. Ah, hier ben al je hondjes, Wilder. 101 hondjes. Holy moly. Hast je al even teld? Wow. Hoe vind je best met tellen? Wow, kom. Deze kun je van dichterbij gaan bekijken. Dit is een mooi aapje. Wow. Hey. Dit is een... Hallo, puppies. Wat ben je hem schattig. Mag ik je hem aaien? Oh, wat een lieve puppies. Dit zijn al je piraten, hé. Wat ben je hem stoere piraten. Wat ben je mooi. Dat is toch cool hier. Wauw. Dreads. Echte dreads erin. Bella ciao. Dit is de feestwijn, jongens. Even zien hoe het met de jeugd gaat.
Ik zie nog net zo volle jeugd. Ah, ja. Ik zie het hier. Bij binnen. Ja! Ik denk ze binnen net. Machtig. Hallo. Je hebt wel mooie muziek. Je hebt wel mooie muziek. Ja. Cool. Hallo. Nou, je mag er even een feestje van bouwen. Ja, best. Nou, supermooi. Feest. Nou, de optocht zal beginnen. We zullen naar Vlakta. Shit, er zit zo clear. Ben je correct op het tiert, hè? Ah, zo is de grote piet, zeg nog. Tja, een jaar is je? Jara, wat best cool. Wow. Oh, je bent de grutte? Ja. En dit zijn de liedskes? Ja, als je de liedskes, die haar het zin en dingen op dingen. Ja. De paddenstoel op En dan wil ze zet. Jongen. Echt heel leuk. Net zo krijgt zij net super grut. Ietsje grutter. En baby peach hebben. Oh. En Donkey Kong. En Donkey Kong. En de dansen. Machtig. Heel mooi. Ze gaan beginnen, hé? Wauw, Batman. Wauw, wat mooi net, jongens. Hinder. Buurman en buurman zitten achter mij. Oh, wat ben je mooi. Oh, de Minions, hé? Shit, daar komt dat te veel. Mario Kart. Joe! Oh, wat een stoere kerels gaan weer. Potsie-tikkie. Netflix. Hier komt Freek Functie, meid. Doei! Oh, dit is een mooie flamingo. Een flamingo? Met een stukje flamingo. Wat zei die oma? Vindt die oma een beetje gek? Dat is eigenlijk een beetje gekke oma, hè? Sjaakje en de chocoladefabriek. Dit zijn de skipjes. De Pipo-wijn, Circus Pipo. De piraten. Oh, coole piraten. Nou, dat bier ze. Vet mooie wijn alweer. Wat voel je ervan? Mooi, hè? Welke voel je het mooiste? Van Jara en die? Ik vind het wel heel mooi, hè, van Mario. Kom je ook even naar die kant? Nou, en wie treft het, maar wie komen ze nog een keertje in? Ze komen er nog een keer aan, Hilda? Geven ze nog een keertje in? Yes! Zoen we Jara ik bij Sjen en Lois? Sjen. Komen ze weer op. Ik versteed de interfoon, die kom je dadelijk verder. Ah, het touw, jongens! Die gewoon even naar hoedje. En touw. En dan komen ze dadelijk nog. Nou, je bent er mee, hè? Ja!
jongens, wat een super vette wijnfiets. Ik vind het ook zo mooi. Wat bloot het toch een mooi fenomeen, hè, die feestwijn. Dat is toch echt... Ja, die blierde kapjes en alle meisjes aan de kant. En dan nou, zo'n zin als geen waterbier. Het bloot uniek. Het bloot mooi. Heel leuk. Hilde, vond je het ook mooi? Ja. Welke wijn? Ja, die aap. Hilde zit een beetje met de aap in de magen. Die weer wel een beetje spannend, hè? Ja. Waar zie je het in, dat apenpak? Waar zie je het erin? Oh, Jelme. Oh, mijn Jelme. Die weer gewoon aan het verklaaien, toch? Het is net echt een aap. Nee. Nee. Maar vond je dat wel een beetje spannend? Ja. Dat snap ik wel. Weer gewoon een hele grut aap, hè? Ja. Oh, maar jou met een grut. Hele joekelaap. Nee, echt schitterend mooi. Ik ga echt weer genoten. Nou, wij zullen op naar huis. Hier nog even de laatste handtasten van. Hier is mooi een boetenbordje. Hey schat. Is dat eten zien? Het best een meidje. Oeh, lekker man. Men komt even een taartje bij die Helene, oké? Nou, en we gaan Justerione alle stoeltjes klaarzetten op de tribune. En nou, we gaan ook nog even de blommen en de doeken dingen. Je kan er foto's van maken worden. Nou, je kan wat tekenen worden, verdienen worden. Nou, maar je me zien hoe mooi dit staat. Is net prachtig? Nou, dit zijn de blommen worden. Is toch wel prachtig, toch? Nou, dan kun je de babs, die kun je eerst tegen. En dan kun je hier tekenen. Dus dat is wat. Dat is het idee. Dus in principe, alles is klaar. Wie zal ze naar een brood ziet en dan ga ik naar huis en dan de oren redden verder mij. En misschien dat ik vanmiddag nog even help mij wat zie je zo snijden, dat soort dingen. En ik ben tegenbij. Dus als heel door bij het ik zei dat ik nog wat gaan spandienst in de wand. Maar in principe ben we hier nog klaar. Het ziet er echt schitterend uit. Hier een koffiehoekje. Kijk, oh ja, daar werd de taart ontsnien. Hier. En hier koffie en thee. Nou, en ondertussen, dat is wel geinig, maar daar verderop, op het bredje, daar worden de foto's op vers maken. Dus eigenlijk de foto's gaan ze hier in het theater doen, dus dat is wel heel leuk. Maar ja, alles is er klaar voor. Ja. Alles in de maag, Beppe? Zeker. Super Bepke, hè? Super Bepke. Hier de bar, je kunt vanuit cateren worden. Dus meestal is het klaar. Dan zeggen ze, zien dat Ilde al een taartje van mij klaar had. Ilde zo'n taartje van mijn maatje. Hoi! Is het lukt? Ja? Hey maat. Oh, er bestaat een Belgian chocolade. Maar waar is het een Belgian? Mijn tante Fief. Oh, met tante Fief. Hoe gaat het met tante Fief? Alles goed? Goed. Nou, gelukkig. Nou. Zo. Dicht. Ik ga ook wel zin in een taartje en wat drinken. Kist u dat ook verzwargen? Ja. Oh, lekker man. Heerlijk. Wat zin in? Waarom, mama? Roze. Die? Jawel. Dat is wel. Dat is echt roze, klopt. Ja. Dat was echt. Dat is echt roze, ja. Lekker jongens, kijk een taartje. Dankjewel. Blop, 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 blop. Oh, dankjewel. Lekker bakje koffie. Nou, we zijn weer thuis. Ik zal Ildo in een bedje doen. Wat nou? Was die net? Komt hij daar achteruit? Nee toch? Daar denk ik. Daar komt eruit. Tjus, hè? Check, maar eens opletten. Tada! Zei je het er? Zie je dat? Een keukentje. Ildo is wel een beetje burger, dus die brengt op bedje. Nou, en dan misschien dat ik aan nog een paar dingen voor Ilse dwanken in het theater. Maar in principe is dat rent het al, ja. Nou, het was echt prachtig. Van de morgen naar de versierde wijnwest. Driezen wat is wat. Wat wie een jaren en lo is mooi. En oma Jan nog weer een beetje spannend, hè? Ja, dat wie een grote aap. Vond Ilse wel een beetje spannend. Nou, we gaan ze 2 keer showen. Schitterend waterby. Nee. Nou, en daarna ga ik nog even de laatste dingetjes klaarzetten in het theatertuin voor de trouwerij. Nou, die treffen het echt met waar. Wat was nog een keer dan? Aap, ja. Nou, dat komt net nog een keer. Dat is nou klaar. Dat is die. Wie wel leuk, hè? Misschien had tante Fie wel foto's en filmpjes aan. Is dat ook leuk? Ja? Ja, aan en machine. Ja? Nou ja, dus echt schitterend mooi. Ik zal heel door bed gaan en dan... Mama, ik wil nog een keer een afzien. Maar zal zijn foto van die op zitje, oké?
Beloofd. Harrik. Even een doosje. Hey jongens, wij zullen zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Om een tonight shit vlog. Hey, is een beetje diezelen.